Ja, en zoals zoveel Belgen houden wij van een goed glas, lekker eten, kunst en cultuur, geschiedenis en trekken wij dus meermaals per jaar op vakantie naar onze zuiderburen. Maar zoals onze ouders ons leerden, mogen wij alleen vertrekken als we reizen om te leren. Zodoende passen wij dat er ook altijd toe. En zo zijn we dan ook altijd op zoek naar een historische, kunstige, architecturale insteek om te bezoeken. En zo las ik dus enkele jaren geleden een minuscuul berichtje over een wijndomein in Le Puy-Saint-Réparade. Nooit van gehoord, maar altijd klaar voor een ontdekking, trokken we naar het kleine dorpje, en het is maar onogelijk klein, in de Bouches-du-Rhône, vlak in de buurt bij Aix-en-Provence. En net toen we ons eigenlijk wilden omdraaien, omdat we dachten, waar zitten we hier ergens, we zijn verkeerd, dan doemde het wijndomein voor ons op. Château Lacoste. Niet te verwarren met het kasteel van Lacoste in de Vaucluse, wat Pierre Cardin ooit kocht eigenlijk. En we werden direct welkom geheten door onze spin op het domein. Die van Louis Bourgeois is. En onder de partij water bevindt zich eigenlijk de parkeergarage waar je als toerist of bezoeker kan parkeren. Komt nog eens, denk ik. Ah ja, goed. Dus het Château Lacoste is eigenlijk wel gebaseerd dus op wijn, kunst, architectuur, gastronomie. En voor mij is dat dan eigenlijk ook een heel mooi hybride businessmodel wat zich daar aan het voltrekken of aan het groeien, aan ontwikkelen is. Château Lacoste is een initiatief van de Ierse vastgoedbonds en hotelier Patrick McKillen met zijn zus Mara. En zijn zus die woonde reeds in de buurt van Aix. En het was eigenlijk voor haar en de omgeving dat Patrick McKillen een soort wonderland wilde creëren om dus eigenlijk met gastronomie, kunst, architectuur, wijn en zo. Nu, een bezoek is mogelijk... Ah ja, daar komt de spin nog eens. Een bezoek is mogelijk aan de hand van een plan eigenlijk. En met het plan, heel mooi geïllustreerd en afgebakend, wandel je dus langs de kunstwerken in het openbaar. Zoals deze van Ai Weiwei. Maar er zijn er ook van Alexander Kaller. Maar deze is van Frank Gehry. Jenny Holzer zijn er dus daar altijd permanent te bezoeken. Nu, inmiddels is dat natuurlijk een trekpleister van Juwels, dat kunnen jullie zich wel voorstellen. Op dit moment is er dus, zoals de PowerPoint laat zien, Damien Hirst te gast met zijn, bekend nog alles zo, van dieren op sterk water. En hij heeft een tentoonstelling over het hele domein. In een gebouwtje daar ook met een aantal dieren op sterk water. Maar ook deze kunstwerken zijn op dit moment te zien daar. En misschien doet de blauwe lucht de wijnbouwers hier een beetje denken aan de nachtvorst van de voorbije dagen. Hebben ze er hier wat minder last van. Maar, nu, wij waren er de voorbije dagen en ik laat jullie al eventjes meegenieten van wat er zich op dit moment te zien is aan kunstwerken op het domein van Damien Hirst. Dan dus heb ik ook gezegd, ze bouwen het verder uit. Het is uitgebouwd, La Villa Lacoste zijn ultra-luxueuze suites om te verblijven op het domein. Die zijn er al een tijdje. Maar sinds dit voorjaar zijn er ook meer betaalbare kamers in L'Auberge. Er zijn 5 restaurants op het domein, rondleidingen, degustaties in de wijnmakerij. Want ondanks al de entourage of de omgeving blijft wijn toch wel de core business van het domein. Het is ongeveer 200 hectare groot, vooral met wijnranken met de namen van Syrah, Grenache, Cabernet Sauvignon en Vermentino. En die dan ook resulteren in 7 verschillende. 1 bubbel, 2 wit, 2 rosé en 2 rood biodynamische wijnen die er zijn. De druiven, ja, dat is nog eens het restaurant. Ja, de druiven die worden geplukt en dadelijk komt er nog een foto. Maar die worden dan gedaan in een soort fles. Dat is een kunstwerk van Jean Nouvel.
wat dus een stukje boven de grond zit en waar de druiven naar beneden schuiven, 17 meter onder de grond en in het resterende deel van de fles komt. En daar gebeurt dus de fermentatie van de druiven. Mocht u denken, ja, daar kan je nog eens kijken naar de fles van binnen. Mocht je denken dat dat stopt, er zijn op dit moment nog werken bezig om uit te breiden rond een cuverie met aanhang. Het is fenomenaal eigenlijk hoe dat wijndomein zich op korte tijd en daarmee in de stroom ook de kunst, de architectuur, het verblijf, het culinaire en zeker ook een hele stroom aan toeristen zich daar naartoe trekt. Ook vaak bekende mensen. Wees heel opmerkzaam. George Clooney heeft een huisvak in de buurt en hij vertoeft er alles. Dus kom je beslist misschien wel alles tegen. Ook andere mensen daar. En zoals we zien, de Fransen hebben het ook helemaal begrepen. Beleving, beleving, beleving. En ik denk voor dit domein helemaal in het kwadraat te doen. Als je Château Lacoste bezoekt, dan voel je je gewoon als schot in Frankrijk helemaal. Beste ondernemers, als jullie mij vragen, is de resultatenrekening van dit project positief? Dan moet ik misschien zeggen, ik hoop het beste, maar ik vrees het ergste. Beste wijnliefhebbers, als jullie mij vragen, is de wijn oké? Dan ga ik zeggen, oké, misschien afhankelijk van wat je mij nog aanbiedt. Maar als je me vraagt, ben ik verliefd op dit domein, dan moet ik dat eerlijk zeggen. En ik ben ervan overtuigd, als jullie het bezoeken ook. Maar ik hoop vooral dat jullie er misschien inspiratie in vinden om op een of andere manier binnen jullie eigen domein, jullie eigen initiatief, er ook iets mee te kunnen doen. Ik zou zeggen, alle succes en dank jullie wel.